Het Universitair Ziekenhuis van Brussel ving in 2020 golf na golf op. Als de politici steken lieten vallen, raapte het UZ ze op. Naast lange dagen kloppen gingen Elisabeth de Wale en co. ook nog eens fulltime aan de alarmbel. En gelukkig maar, want wat als? Misschien is het positieve aan dit jaar dat de mensen van de zorg geen mensen meer zijn, maar levensechte helden zijn geworden. Dit is Brussel 2020 door de ogen van Elisabeth de Wale, hoofd intensieve zorg van het UZ. Mevrouw de Wale, hoe gaat het met u? Een beetje moe eigenlijk. Een beetje veel moe. Fysiek moe, ook mentaal een beetje moe. Het is het einde van het jaar zeker, maar ik ben eigenlijk elk jaar op het einde van het jaar wel moe. Dus misschien net iets meer dan anders. Die eerste golf hebben we heel goed gedaan. We hebben ook bewezen dat dat werkt. Dat die controlemaatregelen, die beperkingen die we onszelf hebben opgelegd, dat we dat kunnen en dat dat werkt, dat dat efficiënt is. Voor het geval dat iemand zich dan nog afvraagt, dat als je het contact tussen mensen verbreekt, dat dat virus doodgaat. En voor de tweede golf ben ik boos om. Maar ik heb eigenlijk heel lang die kwaadheid weggehouden, omdat dat vreet energie en we kunnen die energie eigenlijk, we hebben die nodig voor positieve zaken, voor initiatieven. Maar waar dat ik kwaad voor ben, is dat eigenlijk ook die verpleegkundigen, die mensen dat je ziet, dat had niet moeten zijn. Hè. En dat is echt oneerlijk. Dus we wisten hoe het moest en in september is echt een kapitale fout begaan om op 28 september terug te minderen. En toen is dat is echt een schuldig verzuim geweest. Want de mensen in de gezondheidszorg, dat is het kanonnenvlees. Hè. Wat gaan we doen? Mensen laten stikken? Je laat geen mensen stikken. Goedemorgen iedereen op de ochtendbriefing van 22 oktober 2020. Zoals steeds geef ik u eerst een kort overzicht van de cijfers. Partners in crime. Een reisbril met zuurstof. Een reisbril. Die is zo bloedgevallen. Twee steekladers. COVID is verschrikkelijk. Je ziet het niet, het is overal aanwezig en het attaqueert u. Je weet niet hoe het bij u tot uiting komt. Het zijn van alle leeftijden. Het zijn niet alleen oudere mensen, het zijn ook jonge mensen, het zijn ook kinderen. Daarom echt een warme oproep, nee echt waar, een serieuze oproep van alsjeblieft houd je aan de maatregelen, want wij verzuipen. Het is heel mooi en heel lelijk tegelijk. Maar ik vind wel, je hebt dat wel aan mij gemerkt, ik ben altijd heel eerlijk. En ik vraag dan soms ook eerlijkheid. Zeg dan gewoon hoeveel doden dat het mag kosten om je kerstfeesten te laten doorgaan. Je kunt dat perfect berekenen. Er is zoveel, dat zijn zoveel besmettingen. Op die besmettingen gaan er zoveel naar het ziekenhuis. Op die besmettingen gaan er zoveel dood. Oké, zeg dat dan gewoon. Hè. We hebben er zoveel doden voor over voor uw kerstversiering die toch essentieel blijkt te zijn. Zeg dat dan. Economische schade, we weten wat het kost. Maar ook daar, er is meestal wel een backup-plan. Europa stort dan, er is solidariteit. Maar er is geen backup-plan voor doodgaan. Dus dat is gewoon niet eerlijk dat je daarmee marchandeert. En daarvoor ben ik kwaad, ja. Dus zowel top-down, zowel de regering, de ministers, ik vraag me soms af, hebben ze het niet gesnapt? Of snappen ze het? En doen ze toch. En wat vind ik dan eigenlijk het ergste? Dat er iemand incompetent op een bepaalde positie zit? Of dat je echt zo'n kwaadwillige beslissingen neemt? Of dat je gewoon afweegt, een beslissing neemt, maar dan niet communiceert over de gevolgen van die beslissing. Maar we hebben eigenlijk deels wel samen gefaald. Toch wel? Ja, we hebben iets enorm samen gepresteerd en ergens hebben we ook gefaald. De mensen die ervoor zorgen dat wij falen, want uiteindelijk doen we dat misschien allemaal samen wel, zijn dat dezelfde mensen die zeggen, ja maar mevrouw de Wale, zeg, die jongeren die hebben nu al zoveel van hun jeugd opgegeven, we kunnen die toch veilig laten feesten met oudje. Er zijn mensen die zeggen, oké, ik trek het mij niet aan. En inderdaad, statistisch gezien zullen jongeren minder vlug ziek worden, minder vlug in het ziekenhuis terechtkomen, minder vlug op intensieve. Vorige zondag was ik van wacht. Ik heb een jongen van 24 jaar opgenomen.
die eerst om 8 uur op de spoed nog non, je rentre chez moi. En 3 uur later lag hem geïntubeerd op zijn buik op intensieve. Dus die jongen was bijna dood. Hè. En dan denk ik, heb je het ervoor over? En natuurlijk, berouw komt na de zonde. Maar zijn dat dan opnieuw zoveel jongerenlevens die we ervoor over willen hebben? J'aimerais bien d'abord que l'UZ Bruxelles gère l'UZ Bruxelles. Je pense que c'est d'abord la première préoccupation. Moi, je constate que l'UZ Bruxelles a tiré un signal d'alarme, alors que sa situation était moins pire que 6 hôpitaux sur 14 à Anvers. Na deze sneer aan het adres van de CEO van het UZ Brussel stapt gezondheidsminister Alain Maron het Brussel stadhuis binnen voor het overleg over nieuwe coronamaatregelen in Brussel. Ik denk dat de mensen die het beste vinger aan de pols hebben, zoals de ziekenhuizen, dat wij wel weten wanneer dat het echt mis aan het gaan is. En daarom dat we die initiatieven ook genomen hebben. Dat is eigenlijk niet onze core business. Hij heeft daar ook wel gelijk in. Maar als niemand anders het doet, dan moeten we het wel doen, denk ik. Want zo gaat het niet gaan. Uiteindelijk was het in ons eigen belang. Waarom doen we dat? Om te zorgen dat er zo weinig mogelijk patiënten bijkomen. Want wij waren maar aan het dweilen met de kraan open. Dat heeft geen zin. Die kraan moet dicht. En als dat dan op die manier is, dan is het zo. Hè. Dan gaan we maar rechtstreeks met de mensen praten. Of we geven die boodschappen mee. We hebben studenten uitgenodigd bij ons op intensief. We hebben van alles gedaan. We zijn letterlijk op tak gaan staan. Ik zei tegen de CEO, ik zeg, Mark, we moeten het van de daken schreeuwen. Het is 11:05, letterlijk en figuurlijk dan. Op dit symbolische tijdstip trekt het personeel van het UZ Brussel nog maar eens aan de alarmbel met een spandoek met daarop het woord stop. Staan in een crisis de echte leiders op? Ja, ik vond het ongelooflijk om te zien hoe mensen plots wakker worden. Ja, je zag echt mensen opstaan waarvan je op voorhand niet dacht van... Ik had nu niet gedacht dat die persoon dat die taak zo tot een goed einde ging brengen. Ik ken nu alle poetsmannen bij naam. Vroeger, spijtig genoeg, was dat niet zo, want we waren ook allemaal een beetje in ons wereldje aan het lopen. Maar nu was dat, we zijn samen, we bring a man to the moon. Hè. We waren echt allemaal samen aan het werk. En iedereen, elke schakel, wangen ook van elkaar af. Als de poetsman niet goed poetst en de klinken zijn, dan krijgen wij ook misschien corona. Dus dat is allemaal samen, dat is nog een keer duidelijk geworden. Als er een beeld is dat bij u opduikt als ik zeg coronavirus, wat is dat dan? Dat is het beeld waar dat er 2 overleden patiënten in onze gang stonden. En ik was juist aan de studenten aan het uitleggen hoe dat ze met die iPads moesten werken om bij de familieleden te gaan. En ja, wij zijn dat gewoon. Hè. Mensen die op intensieve werken, wij weten dat 14% van onze patiënten zal overlijden. Maar dat betekent echt waar, dat daar dus iemand van het vervoer komt, die persoon naar buiten brengt met een laken erover op zo'n metalen kar, want je voelt dat niet meer als je overleden bent. En nog een keer het feit van er zo 2 te hebben op een half uur, heb ik gewoon moeten stoppen en die studenten van oké, nu gaan we het over iets anders hebben. Dus die zaten daar zo mooi in een kringetje en dan zag ik zo die 2 en dan dacht ik, oh, ja, dat is hier niet normaal. Dus de miserie, de ellende, de overlijdens, dat overheerst. Dat kan... Er is niks dat goed maakt. Niks. Bent u veranderd nog? Ja, ik ben ook veranderd. Ik heb ook een andere rol gekregen. Ik was verantwoordelijk plots voor de dienst, in plaats van erin te werken. En dan leert je, oké, in plaats van commentaar te geven op iemand anders, lost het dan zelf op. Dus dat was toch een redelijke evolutie. Maar ja, veel geleerd. Maar ten koste van veel te veel. Ja. Nog een laatste vraagje. Kerst en nieuw. Hoe gaat u dat eigenlijk vieren? We hebben vorige zaterdag onze skivakantie geannuleerd. En ik denk dat ik er droever over was dan de kinderen. Want we zeggen altijd, het is voor de kinderen. Maar we gaan alles uithalen en we gaan er echt een mooie eindejaarsperiode van maken. Ja. We waarderen het kleine opnieuw. Nee? Of we maken het groot binnen de mogelijkheden. Ja. Dat is mooi om op af te sluiten. Merci mevrouw De Waan. Graag gedaan.